zonder dat ze het snapt. Goed zo. Zo, braaf hè. Goed zo. Zo, braaf. Mooi, goed zo. Hey. Ja, Taya Rijn. Nou, als de opzicht is goed. Ja, het is wel weer. Moet jouw vertrouwen nog zagen. Ja. Keer is op elkaar dit keer hebben, want mijn linker weer dat niet zitten. Nee, dat nooit ongeluk. Dus de hele tijd wachtje en echt tegen poetsen en langzaam lichtbrengen. En dan zei ik wachten en dan gaan we voor. Als je jou niks net afstraffen op die knop dit staat, eigenlijk is het heel goed. En dan gaan we voor. Dan probeer het spannend. Ah. Dus een stukje helemaal voor het proberen. Wachten. En dan. En dan is de aansnede door de kant op. En probeer zelf in slow motion te richten.
Die is heel moeilijk, maar dan hij galopeert heel goed van het achterbeen oud. Ja. Maar het is net een dysfunctionele galop, gelukkig. Als iemand dat snapt, is heel rustig nog een keer aan galopperen. En maar best aan. Ja, volte, achterop zitten, volte, goed de hand los. Goed de hand los. Zo, en dan is het terug. Jou niks. Ja, jou niks. Krachtstikjes daarin dan thuis. Ja. Allemaal weer voor. Even stappen. Ja, ik ken dat het heel warm is. Ja. Hier even lang tunnel, even op adem komen en heel lang. Ja. Dat was thermos goed. En dat is een hele breute, maar als het eventjes helemaal luchtjous, dat kan ik een manier wezen om hem level langer in de hals te krijgen als het de kracht van zichzelf doet. Achterop zitten, maar meer achterop zitten. Goed zo. Een klein stukje remmen als ik kan en weer los. En net de volle los. Als je herstel wordt, dan is dat terug met eraf. Helemaal leeg in adem, dan naar voor. Tempocontrole, tempo, en we komen voor en dan in de zak. Goed zo. Hier mag je nog een beetje steunen, maar van hier is terug naar de stap. Nou, lengte. Zo, rustig stappen. En doen. Hallo? Yes, hè? Gaan we weer. Zo, kom maar. Braaf. Goed zo. Weer op. Alsjeblieft. Ik heb honger. Oké, En ik heb koud. ik en hem. Het schrift voor delen. Rustig, hè? Goed zo.
beter dan. Treintje pakt hem al. Joeke. Af. Goed zo. Kom maar. Goed zo. Hey Bouke, thanks for helping. Hey Sally. Hey Dolly, I thought it's time to separate them. Rijntje. And first Dolly was a bit... she wasn't agree with it, but now she's eating. And yeah, your mom is here. And hey, it's only for, well, an hour or so. Then you can go back together. Every time I want to try this. Sully. And Vera. We're going to try Sully again.
Goed zo. Yveske en Belle. Hey. Kom maar. Kom maar. Boukje. En Blomke. Well, Sally did okay. She's not that good anymore as a while ago. So she has to learn a bit. Because we didn't do her often riding. And hopefully it comes back again. And Rijntje and Dolly are back together. There Dolly is. Yveske. Belle. Boukje. En Blomke. Hey. Hey, Yveske. So, it was about that, something like that. And now it's clean again. Hey, Yveske. I only want to do this. Perfect. Don't you think, Yveske? Hey. Yveske. Yveske. Hey. Hallo? Hey, Peach. Rijntje. And Dolly is playing with Sally. Dolly? Oh, thank you. That's Tyrone and Peach. And look who's there. Hey, Kiki. Hi. Kiki isn't that much in the stable anymore. Every now and then. Goed zo. Kom maar, Kiki. Goed zo. Now the horses. Rijsie en Dolly. Hallo? Goed zo, Tyrone. Hey, goed zo. Terug. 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 Terug.
Oké. Tyrone? Kom maar. Kom maar. Hey. Kom maar, jongen. Hey, Reisje. Hey, Reisje. Kom maar. You can try. Kom maar. Goed zo. Braaf. No. Goed zo. Braaf, jongen. Kom maar. Denk erom. Hey. Kom maar. Kom maar. No? Kom maar, Reisje. Goed zo, Taya. Hey. This is better. Hey. Nou, doe maar terug. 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 Goed zo. Zo, Reisje. Braaf. Terug. Terug. Doe maar. Terug. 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 Goed zo. Super. No. Goed zo. Oh.
That was mean. No, terug, terug, terug. Kom. Dat was mean. No. Kom maar. Oké. Hey, Reissie. Goed zo. Braaf jongen. Hey. Goed zo. Braaf. Goed zo. Kom maar, terug. Terug. Tja. Braaf, goed zo, hè? Hey. Kom maar. No? Kom maar. Kom dan. This morning you were on the trailer like this. Kom maar. Goed zo, jongen. Hey, braaf. Nou, terug. Terug. Oké, that's it. Oké?